Alright, that's some schildpad shit. Tot ik weet niet hoeveelste keer with that, we keep doing it, keeping it alive, that's how we do. Yeah. We got naar RedRum, vette beat Karel, zo is in. Keep a Cypher righteous. Mijn rap zie de stelling van Pythagoras. Het eerste zegt de kwelling voor is nageslacht. Want de meeste kinderen lopen weg van mathematica. Maar over 20 jaar wordt er nog ossan over nagedacht. Het type schildpad is nimmek noois het hazepad. De priester van Diana die op zoek is naar een maretak. Met meer flair en feeling dan het gemiddelde damesblad. Zo heel de wereld met verstomming lekker hoe de Maya staat. Mijn alias is kdoe-nie-an-gemompel. Mijn vettigheid vermenigvuldigd lijkt bij een carbonkel. Ik pas nergens bikse lijkt de Lucifer van Vondel. Een streekgebond producties lekker Venetiaanse handel. Nog doper dan een vormsel. Ik doe die shit wilder. Ik pas een man aan de omstandigheden like kwikzilver. Het wien die af en toe zijn teksten boven een wit schildert. Ik ben al zo lang dat de kaften van mijn schrift schilfer. Een alfa mannetje geweest, maar nu is ik milder. Nu ik liever strikt met mijn script omdat die shit filteren. Geoord omdat ik dichter bij de root zit. Fret een mics up en dan zo stil ik in mijn boef kijk. Ik varieer iedere 14 centimeter. Mijn raps zijn nog veelzijdiger dan het dode kaeder. Het beter met de dagen kreeg je meer en meer de flow strak. Wat pas, maar wat niet past, toen pas ik er wel een mo aan. Yeah, that's how we do hip-hop shit. Hey yo, I'm dropping it for you. And you, and you, and you, my brother, come with you. Yeah, you know this shit is undercover. Like CDs, I'm giving you some freebies, some freestyle, cause you know that shit is easy. You caught my shit on LP or CD, or maybe just download it for free on MP3. Word up.